kus. Ik ben wel aan het filmen, sorry. Dat is het filmen? Ja. Hi! Hi! Katrien, hoe gaat u dat je niet aan het schminken bent? Daar gaat het draadje helemaal daar. En daar is Amélie. En daar is Florian. Daar is Astrid. Daar is Lise, die echt wel mooi zuidelijk. Daar is Els. Oh, dat is kijk cool, die achter ons zo. En daar is Marie. Hi, ik ben aan het filmen. En daar is Winnie weer. Oh, dat is een fijn liedje. Ik wil het ook laten horen. Oh my god, dat is ineens keihard. Auw, auw, auw. Ik hoor dat nu al. Ja, ik hoor je dat? Terwijl ik heb hier in mijn oren. Wacht, waar is het? Zie hier is het ding zo. Hoor je dat? Waar is het ding zo? Dat is echt wel leuk. Moet dat gewoon rondhouden. Zo, Arie. Dat is niet net die labello. Ja, dan gaat daar die camera hangen. Nee, als je die ook zo. Oké, ik wil wel even. Ja, ik kan. Kom, mama. Nee. Hi,